Voorzitter, de Kamer heeft net uitgebreid gedebatteerd met de minister over het effect van veestapel op het klimaat. Nu hebben we het over het effect van veestapel op de natuur, lokaal dus. We zouden het ook kunnen hebben over het effect op de volksgezondheid. Ik noem maar iets. Er zijn genoeg onderwerpen waar je over kunt spreken die allemaal een link hebben, helaas, met de intensieve veehouderij. Maar voorzitter, we hebben het nu ook over mes en over de gevolgen daarvan. De intensieve veehouderij produceert enorme hoeveelheden mest. En ammoniak uit die mest zorgt voor verzuring van de bodem en legt een deken van stikstof over de natuur en de wijde omtrek. En daardoor ontstaat grote schade aan die natuur. Plantensoorten verdwijnen door die stikstof of worden overwoekerd door bijvoorbeeld brandnetels, want die houden wel van stikstof. Die kennis is niet nieuw. Wat wel nieuw is en de directe aanleiding voor dit debat is een studie die in detail laat zien wat het effect van die ammoniakuitstoot is op de veehouderij. Op de Veluwe. En dat effect op die dieren in de Veluwe is dramatisch. Onderzoekers keken naar koolmezen. Als gevolg van ammoniakverzuring wordt de kalkhuishouding van deze vogels volledig ontregeld. De eieren die ze leggen hebben door kalkgebrek een veel dunnere schaal en drogen daardoor heel snel uit. Veel kuikens sterven door uitdroging op die manier in het ei. En als de eieren wel uitkomen, hebben de kuikens door kalkgebrek veel zwakkere botten. Die vogels zijn ten dode opgeschreven en sterven jong. Die ammoniakuitstoot vormt dus een groot probleem. Het kabinet verwijst graag naar de programmatische aanpak stikstof, de PAS, als maatregel. De staatssecretaris deed dat ook in zijn brief van 6 juli. De PAS voorkomt die schadelijke effecten op de natuur niet. Dat hoeft niemand te verbazen, want de PAS is primair bedoeld om economische ontwikkeling van de veehouderij mogelijk te maken. Als we werkelijk de kwetsbare natuur en dier- en plantsoorten in Nederland willen beschermen, moeten we iets doen aan de bron van de uitstoot, de gigantische hoeveelheid mest. 76 miljard kilo mest per jaar volgens het CBS. Dat is 4.500 kilo per Nederlander, oftewel 35 badkuipen vol met mest voor elke Nederlander. Een onvoorstelbaar grote hoeveelheid met een ontwrichtend effect op de natuur. Volgens het compendium voor de leefomgeving is in Nederland inmiddels 85% van de inheemse dier- en plantensoort verdwenen. En nergens in Europa is de biodiversiteit harder achteruitgehold dan in Nederland. En elk onderzoek wijst naar de intensieve veehouderij als een van de hoofdoorzaken. Voorzitter, als we iets van de kwetsbare natuur willen beschermen, als we willen voorkomen dat de natuur steeds verder verzuurt, als we willen zorgen dat de biodiversiteit groeit in plaats van krimpt, als we willen zorgen dat vogels weer gezonde kuikens krijgen, zullen we moeten ingrijpen bij de bron. We zullen naar minder dieren toe moeten. Nederland is te klein voor de gigantische aantallen dieren die we houden. En de effecten op de natuur van de uitstoot van ammoniak zijn te groot om verder te gaan op deze schaal. Voorzitter, ik zou erop graag een reactie horen van de minister.